Nee, dit is geen bier, het is Ranja. Voor hem, voor haar en voor nog volle meer band die het op dit familiebarn in Veenplaza elkaar binnen. Voor gewoon een uitkomst. Nou ja, we hebben een kleine dochter, dus naar wedstrijden toe, dat is dan niet zo makkelijk. Tenminste voor mij niet. Mijn man heeft een seizoenkaart. En we hadden nu zoiets van, nou ja, met de kleine is het gewoon leuk om hier eens heen te gaan. En is het nou voor de liedje of wil je hem gewoon heel graag je wedstrijd zien? Heel stiekem dat hoor. Gewoon bij verzissen fanatiek de uitslag en liep je bot mee met het wedstrijd voorin. In Dal had de enigste Jereveen goal valt. En wat wichtig is, ze had niet zin. Ik vind het heel mooi van, ik heb meer in mijn leven, want het is juist toch een grote scherm. Dus ik vind het wel heel mooi om hier te wezen. Oren vinden het ook mooi, al zoek je dat er wat minder van aan. In de rest kunnen de band haar energie boeten kwijt. Daar wordt een extreme vorm van het zogenaamde kloetsjevoetbal spelen. Binnen werk je jong en oud in de tweede helft na een teleurstellend resultaat van haar ploeg. Heel teleurstellend.